Vandaag zijn we te gast hier in El, bij fanfare Elona. De fanfare bestaat 100 jaar. En speciaal voor die 100 jaar wou ze dit vieren door een componist, Kevin Hoube, een nieuw muziekwerk te laten schrijven. Nou, vanavond is repetitie en Kevin, de componist, is vanavond hier om samen met de dirigent Rolf Jacobs te kijken wie gaat het nu, zo'n nieuw werk. 3, 1. Dat is niet netjes. Netjes spelen. 3. Nee. Gecontroleerd. Ja, spannende avond vanavond. Je gaat je nieuwe werk voor het eerst horen. Hoe is dat? Dat is altijd spannend. Na zoveel jaar, ik schrijf nu 20 jaar, maar het blijft toch altijd heel bijzonder om bij de mensen op bezoek te komen en te kijken hoe het staat en hoe het stuk onthaald wordt. Ja, het stuk heet Ancient Tales. Het gaat over ooi, fabels, verhalen die over El en de omgeving gaan. En ja, dat komt eigenlijk in een heel show manier terug in dit werk, waarbij wij als vereniging, maar ook als individuele muzikant weer heel veel uitdagingen hebben. Het moeilijkste is altijd een onderwerp vinden. Dus de meeste mensen denken ook, ik laat u helemaal vrij, dat is een grote cadeau. Maar ik moet dan wel eerst de geschiedenis van hier het dorp gaan lezen en kijken of er iets is wat interessant genoeg is om in muziek te verklanken. Maar daar hebben ze mij heel hard bij geholpen. En zo hebben we eigenlijk samen een onderwerp gezocht en van daaruit begin ik te schrijven. Eerst met bepaalde thematieken zoeken. Het moeilijkste is een onderwerp en die personages vinden. Sta je niet 's nachts op met een idee? Ja, componisten onder elkaar vertellen dat graag tegen de pers, dat wij 's nachts wakker worden en dan beginnen schrijven. Ik heb dat niet. Ik doe de kinderen 's Je morgens. slaapt gewoon. Ik slaap. Ik slaap. Ik doe de kinderen 's morgens naar school en dan begin ik te werken. Heel erg bedankt voor de opdracht sowieso. En ik hoor dat jullie er al enkele weken mee bezig zijn. Het is geen heel gemakkelijk stuk, maar ook zeker niet moeilijk. Een nieuw stuk voor de jubilerende fanfare hier in El. Wie is dat? Spannend, maar ook wel heel uitdagend, zeker dat. Wat maakt het spannend? Dat ze gaan nutsdijs wat niet besteedt en dus ook de eigen vorm eraan kan geven en de muzikale expressie dan een weekend. Ja, dat is wel leuk. En hoe op dit moment is Kevin zelf met het orkest bezig? Kriebelt je dat niet of niet? Nee, dat is super fijn natuurlijk. Terug naar het begin, dat werkt nog niet. Mag ik eens even het begin hebben? Dat werd juist op een marimba gespeeld. Het zou vibrafoon moeten zijn en nog zachtere attack als het kan, het begin. Het is ook goed voor de leden om zo een andere dirigent te zijn met een andere slag en ze moeten reageren. En ze weer ook even een andere verhaal en ze werd van een componist. Dus dat zei het ook wel gaat. Ik kan natuurlijk wel de ins en outs nog eens anders vertellen als mij. Ja, want het is de vader van het kindje, zeg maar. Ja, wat best dicht dan? Best dicht de oma? Of? De kraamverzorgster misschien. Ik denk dat ze het soms zijn wel, ja, dat ze samen het kindje opvoedt. En dat is ook natuurlijk met een familie, en dat is de familie van El. En wie is het nu om ook met de componist, met de maker van het stuk te mogen repeteren? Ja, dat is gaat nooit. Dat hebben we nog nooit eerder gedaan. Maar ik vind het wel fijn, want hij weet hoe het stuk huurtje klinken. Dus dan kan ze ook echt wel gerichte tips krijgen over wat ze beter kunnen doen. Dus ik vind dat zelf wel heel fijn. Wat is de tip die ze hebt gegeven? Nou? Ja, wat meer die melodische lijnen heller overdreven spelen, want dat is wel mijn stuk voornamelijk. Dus het is zeker iets om met te nemen voor de volgende keer. Ja, ik noem dit rubriekje de langste oom. Want ik ben een van de oudste leden, zo niet de oudste lid, toch? Nou, even een correctie. Ik ben het langst zittende muzikant. Maar als jij dat om leden, dan zijn er mensen die langer lid zijn. Maar kijk dat over muzikanten, dan ben ik niet lang zittende. 9 jaar ben ik begonnen met saxopraan. 11 jaar kwam ik bij de vereniging. Mijn breien was een van de enigste die, hoe het ermee begonnen is, nog steeds op muziceert. Altijd saxopraan. En wat maakt dat ze 60 jaar die hart en ziel in deze vereniging stopt? Tja, wat maakt dat eigenlijk? Dat is gewoon iets namelijk. Mijn vader heeft me dat ingegeven, die speelde ook saxopraan. En die eerste noten namelijk, ja, die heeft hij me bijgeleerd. Ik studeer altijd met computer. Ik doe altijd met de computer. Ik neem het op en ik studeer het. Passages pak het roet, blijf ik het maar in loop van tot ik het ken. Maar dat kostte 40 jaar geleden nog niet. Nee, toen hadden we nog geen computer. Nee. Wie ging het toen?
Ja, dat was gewoon namelijk stampen, hè. Stampen toen het erin zat. En hoe dit werkt, het nieuwe werk, een nieuwe compositie, wie vindt ze het? Ik vind het heel schoon. En hoe dat stuk begint te leven, met de dynamiek, met de tegenstellingen. Nu heb je namelijk het mooie soorten 2 weerden, 4 achsen, 6 achsen, 7 achsen, 8 9 achsen. Is het een favoriet? Oh, het favoriet is eind 2, dat is makkelijk natuurlijk. Hè. Binnenkort het jubileumconcert. Kijk zo heel goed. Ja, ik vind het toch altijd wel heel leuk. Dan kunnen ze toch wel laten zien wat ze hebben gedaan de afgelopen paar keren. En nu al helemaal met ons eigen stuk. Dus ja, dat is zeker wel iets hoe ik eruit kijk. Ja. Ja, een heel schoon afsluiting en ook ja, gaat wat ze noorluts richting dorp, maar ook zeker richting de hele Havabra-wereld. Hoe dat ja, altijd onder zal staan dat dat voor ons jubileum geschreven is.